30 seconden. Heel nu dan. Nee hoor. Ben snel, nog 10 seconden. Oh jongens, ik snap 4, sjouwen, 3, 2, 1, 0. Ik geef voor de koffie en de wasmiddelen eigenlijk weer het hoofddoel. En nou ja, voor de rest zoek we zien of er nog 10 uur weer ja of nee. En waar ben je uiteindelijk mee toestaan? Van alles. Ja, eigenlijk van alles. Ja, mijn bier, mijn koffie, mijn wereldgerechten en ja, eigenlijk alles wel. Dus ik ken er gewoon een keer weer voor u. Wie kan wel even vooruit, jawel.